De Classic Express is in Terneuzen aangekomen. Het is een rijdende concertzaal die heel Nederland doorgaat. En deze 2 dagen speelde die voor leerlingen van basisscholen uit heel Terneuzen. Afgelopen zaterdag kwam die aan en zo ging dat eraan toe. De Classic Express is een bus, eigenlijk een vrachtwagen van het Prinses Christina Concours. Die speciaal voor de kinderen is gemaakt om kennis te laten maken met klassieke muziek. De vrachtwagen werd zaterdag afgeleverd en opgebouwd door Richard. Dat opbouwen kostte hem zo'n 2 uur, want alles moest nog gedaan worden. Van muren rechtzetten tot het plafond goed zetten en van decoratie tot het installeren van de trap. Woensdag halen ze hem weer op en gaat de vrachtwagen naar een andere plaats in Nederland. Uiteindelijk gaat de concertzaal van dit naar dit. Mag je schoenen hier neerleggen? Nou, eigenlijk komen de kinderen binnen en dan gaan we eerst natuurlijk een beetje naar de techniek kijken. Want het is heel bijzonder om hier binnen te komen als je er nog nooit geweest bent. En dan gaan we beginnen met de muziek. En ja, dan merk je eigenlijk gelijk dat die kinderen helemaal verwonderd zijn van hoe die muziek hier klinkt in zo'n vrachtwagen eigenlijk. En ons belangrijkste doel is om kinderen echt kennis te laten maken met die klassieke muziek. En om te motiveren om daadwerkelijk een muziekinstrument te gaan spelen. Had je er zin in? Ja, heel erg. Ik vond het echt heel mooi hoe ze ook hebben gespeeld en met al die verschillende instrumenten. Want het waren ook een paar die ik zelf niet kende, dus ik vond het wel leuk. Heel leuk. Eerst dacht ik dat het stom gaat zijn, maar het was gewoon leuk. Ik vind het allermooiste ten eerste om nieuwe muzikanten te leren kennen. Dat is altijd goed. Maar toch wel het doel is om die kinderen uiteindelijk te motiveren om hier die klassieke muziek te gaan maken. Want dat is toch iets wat in Nederland toch een beetje ondergewaardeerd is inmiddels. Een van de leerlingen die klassieke muziek wel waardeert is Jada. Zij is zelf dan ook erg muzikaal. Ja, klopt. Ik speel de viool. Ben je een beetje van de klassieke muziek? Ja, op zich wel. Ik vind het best wel mooi klinken. Iemand die hier op voorhand dan weer minder mee had is Simon. Nee, niks. Echt helemaal niks. Tijdens het programma mocht hij wel een poging wagen op de piano. Ja, het was heel leuk en ik kon het best wel goed. Ik kan zeggen, het klonk best wel goed volgens mij. Heb je dat vaker gedaan? Nee, nog nooit. Voor beide was het een erg leerzaam uurtje. Ik heb nu geleerd dat de saxofoon een houtinstrument is en niet een ander soort instrument is. Ja, de instrumenten en die fagot. En zo op het einde bleek de meester ook nog een verborgen talent te hebben.